keer hebben we hier gegeten. Oh, is dat dit restaurant? Dat was wel leuk hè toen. Weet je Bert, ik denk dat ze je nog wel herinneren. We hebben een zinnige fooi toen. Ik denk dat we goed bediend worden als we dat... 5%. Nee, volgens mij was dat dan niet. Daarom zijn Ben die stuurt de koop voor 5%. Ja. Hoe je ook zo goed vriend Ja. Gratis is. gewoon trouw. Als het gratis is, doen we even alles hè. Oh. Ik zei als het gratis is, nemen we alles hè. Is dat niet gratis? Daar heb je toch voor betaald? Ja, eigenlijk wel hè. Ja. Is ook wel zo. Kijk, dat bedoel ik hè. Nee, jammer. Het is nu geel hè. We zitten op de helft. Ik zit op de helft toch? Ik krijg hem nog heel zwaar of zo. Ik merkte net, ik kwam in een groep gele terecht, dat het gewoon heel anders gereden wordt. Hè? Dat merk je meteen. Ik kon er gelukkig mee omheen.
Beppie ook ergens tegenkomen dan, toch? Moeten we Beppie ook tegenkomen dan?
even aan een draai krijgen.
75 zeg je? Ja, een beetje nog.
kwaliteitsdetectie. Ik heb wel ademnood. Oké, dan klopt het dus.
was hier. Mijn moeder feestje leven. Oh, was ik maar met jou nooit meegegaan. Pijltjes liggen hier.